Het is vandaag 17 juli en het is alweer een heel poos geleden dat ik wat filmpjes gemaakt heb. Daar kreeg ik afgelopen weken wat commentaar over dat men toch wel weer op nieuwe filmpjes stond te wachten. Nou, dat vind ik natuurlijk leuk om te horen. Maar tegelijkertijd is dit tijdstip van het jaar waarin je in een dag voor een week werk kunt doen en dan nog niet klaar bent. Het is wel de honingoogst die we hebben. Het is het varroa-resistentieproject waar we volop mee bezig zijn. Het is de aanparing op bevruchtingsstations, zowel het bevruchtingsstation Ameland, waar we het vervoer voor organiseren, als voor Baltrum, de bevruchtingsstations van Ralf Kolbe, waar we heen gaan, Leihoren, Linde. Dus het is alles bij elkaar gewoon heel erg veel. Ja, dan kom ik gewoon niet toe aan de filmpjes. Soms denk ik ook, ja, is het nog wel interessant om te filmen. Ik kan niet elke keer hetzelfde vertellen. Blijkbaar is er toch behoefte aan wat filmpjes. Dus doe ik even een rondje over de standplaats in Doetinchem, waar ik het varroa-resistentieproject doe, om dat te laten zien hoe dat er dan bij staat. Nou, veel plezier bij het filmpje. Dit is dus de standplaats in Doetinchem, daar doen we het varroa-resistentieproject. En bij zo'n project heb je altijd allerlei bijzaken. Nou, om te beginnen zijn dat natuurlijk de mini-plusvolkjes zelf, zoals die hier staan. De meeste volkjes staan nu op twee randjes. Dat betekent een bakje beneden waar zes raampjes in zitten waar de koningin kan broeden. Daar zijn er dan meestal nu vijf of zes van belegd door de koningin. Dus een broedruimte van vijf of zes broedramen. Omdat er dan voldoende massa aan bijen bestaat, geven we een tweede randje boven een moerrooster waar de honing en de zitplek voor de bijen dan ontstaat. En veel groter willen we ze ook niet maken. Na het uittellen van dit broed, het is een varroa-resistentieproject, dus we gaan deze bijen beoordelen op hun varroa-resistentie. Na het uittellen blijven er een stuk of 15 over en die winteren we dan in. Hopen we natuurlijk dat er 15 overblijven, want dan is het goed. En die winteren we dan in op drie randjes. Dus die krijgen er dan nog één randje bij. Dan gaat het moerrooster er tijdelijk tussenuit. En in het voorjaar gaat het moerrooster er weer in. Van deze volkjes hebben we er een 100-tal staan, 110, ergens tussen de 100 en de 110. We zijn met 125 begonnen. En die hoge die daarachter staat, dat is eigenlijk een torentje wat dan ontstaat van volkjes die niet goed zijn. De bijen daarvan en het broed geef ik dan aan één volk, nou eigenlijk aan drie volkjes. Er staan drie van die torentjes en daar zit dan een F1 in. En die gebruik ik dan weer om nieuwe tiltvolkjes te maken voor de andere projecten. Dus deze koningin laten we dan lekker leggen. Die zit op dit moment op drie ramen broed en twee raampjes met voer. En die voerramen en die broedramen die haal ik er dan elke keer weer uit om nieuwe volkjes te maken. Dus 10 dagen voordat ik nieuwe mini plusjes moet maken zet ik dan het moerrooster. Die moerrooster zet ik dan op het onderste bakje. Al het broed hierboven wordt dan ouder en is dan geschikt om 10 dagen later nieuwe volkjes mee te maken die moerloos zijn en die krijgen dan een rijpe dop om een nieuwe koningin aan te trekken. Nou, zo lopen we eventjes langs de standen. Er staan ook gewoon grote kasten tussen. Bijvoorbeeld deze, wat ik zelf een hele fijne lijn vind, is van Kees Haans van vorig jaar van het tilt van het ovenlarven. Dit is een F1 van die lijn, maar het is echt een hele fijne. Daar heb ik al 3 keer alle bijen uitgehaald. Dus deze 4 honingkamers, die houten is een honingkamer waar een raampje in zit. Als ik dan mensen op bezoek heb, dan kun je even in de kast kijken. Heel grappig. En daar heb ik al 3 keer alle bijen uitgehaald om nieuwe mini plusvolkjes te maken. Die ik dan bij dat broed doe uit die andere volkjes. En nog steeds zijn ze bomsterk. Dit is dan bijvoorbeeld een grote kast die ik heb gebruikt als moergoede pleegvolk. Dat betekent dat larvis die zijn aangetrokken in een statter. Bijvoorbeeld die statter die daarnaast staat. Larvissen die zijn aangetrokken in zo'n statte die moerloos is, die hang ik dan boven het moerrooster in zo'n kast. Hang ik een raam broed naast, het liefst 2, om de warmtehuishouding te verzekeren. En die trekken dan die larven voor mij op. Dat doet dit volk heel erg goed. Ja, dat is heel wisselend hoe volken dat doen. Dat is ook een beetje genetisch bepaald. Maar dit volk doet dat goed. Nou, dat mini plusje wat ernaast staat, dat is weer zo'n mini plusje als verzamelplek voor volkjes die niet goed waren. En dit is een bijvangst die afgelopen tijd naar verschillende bevruchtingsstations geweest. En dan maak ik altijd kastjes klaar. En dan schrijf ik op het kastje welke lijn het is. Maar dat was ik hier vergeten. Dus hier zitten 2 moertjes in.
Even lostrekken. Hier zitten twee moertjes in. Aan deze kant eentje. En aan die kant één. Ik heb ze al gecontroleerd. Die zijn ook allebei uitgelopen. Maar ik weet niet van welke lijn. Dus die zijn niet meegegaan op het bevruchtingsstation. Dat was ik dus even in de routine vergeten op te schrijven. Maar die mogen zich hier dan laten aanparen. En dat worden dan prachtige F1'tjes van een onbekende lijn. Maar prachtig materiaal. Zeer geschikt om andere imkers weer blij mee te maken. Het project gaat hier verder. Dit zijn dan nog weer mini-plusjes van het Vroa Resistentieproject. Een aantal hiervan staan nog op één randje. Dus daar wachten we nog 2 weken mee voordat we die gaan besmetten met mijten. Dus die zijn later aan de beurt. Er komt mooi stuifmeel binnen, dus dat gaat prima. En overal waar je de M op ziet staan, hier bijvoorbeeld, die zijn al besmet met mijten. Dus die hebben 120 tot 150 mijten gekregen. Een week geleden nu ongeveer. En die worden volgende week uitgeteld. Dan komen er een 15-tal tellers helpen om het broed uit te tellen. Daar maak ik een apart filmpje van. We maken dan alle larfjes open, alle broedcellen open van een bepaalde leeftijd. En kijken of daar mijten in zitten die zich gereproduceerd hebben. Of liever nog, mijten in zitten die niet gereproduceerd zijn. Nou, dan staan hier de kastjes die afgelopen weken terug zijn gekomen van de bevruchtingsstations. Hiervoor staan bijvoorbeeld de kastjes die naar Linden zijn geweest, waar de aanparing niet zo goed was. We hebben een idee waar dat aan ligt, maar ja, dat was een tegenvaller. Ongeveer 50% uiteindelijk. Ik dacht eerst 35, maar ik had me nog verteld, dus het bleek 50 te zijn. Maar dat is eigenlijk veel te weinig, want het weer was goed. De koninginnen waren goed, dus dat had meer mogen zijn. Hier staan de kastjes die naar Ameland zijn geweest. Die waren fantastisch. Er waren er maar 10 trouwens deze serie, maar van de 10 waren er 9 aangenomen. Er staan er nu nog weer 30 op Ameland. En dit zijn de kastjes, kun je zien aan de Duitse tekst. Dit zijn de kastjes die naar Baltrum zijn geweest. Dat waren de 30. En van de 30 waren er 25 terug. Nou, voor zo'n reis naar Baltrum, hè, want dat is toch allemaal iets spannender. Die gaan daar een klein bootje die wat wil schommelen, zullen we maar zeggen. En dan gaan ze daar aan land. En aan land worden ze met paard en wagen vervoerd in de duinen en daar dan neergezet. Ja, die reis is toch ietsjes ruiger dan je vaak wenst. Dat was dus fantastisch. Die zijn er van de 30 stuks, zijn er 28 aangenomen. Deze heb ik zelfs al gesplitst. Daar zaten gewoon al heel veel bijen in die aan het uitlopen waren. Dus die hadden ruimte nodig. Dus in dit kastje zitten dan 4. Ik kan het misschien wel even laten zien. In dit kastje zitten dan 4 eenheden. Zo ziet dat er dan uit. Elke eenheid heeft een eigen voerbakje. Een voerbakje krijgt dan een groot pak voer. Dat zit hier op een gat. Vandaar de dop. Dan kan ik het gat dichtmaken. En hier zitten dan tussenwandjes in. 1, 2, 3 tussenwandjes. Elk compartiment heeft natuurlijk zijn eigen vliegopening. Dus 4 vliegopeningen. En zo gaan die dan naar de eilanden. Ideale kastjes voor bezoek aan de eilanden. Omdat je met 1 handgreep 4 kastjes vervoert. Dat is allemaal gewoon heel efficiënt. Minder ideaal als je die wil laten uitgroeien tot grote volken. Want dan moet je ze altijd weer omzetten. Ideaal als je in datzelfde kastje een tweede bevruchting wil doen. Dus als je de koningin eruit haalt. En je wacht even een paar dagen. En dan kun je er een nieuwe dop in hangen. Dat kan trouwens ook gelijk bij die kleine eenheden. Worden die altijd goed aangenomen. Dat zijn de kastjes van Baltrum. Nou, dit is nog een kast die gedoneerd is door Patrick. Dat is een kast die gedoneerd wordt voor de Vroa-oogst. Dus hier zit geen koningin meer in. Daar gaan we over 9 dagen de doppen breken. En dan kunnen we over 21 dagen, vanaf nu geteld 21 dagen, kunnen we de Vroa's oogsten. Dat doen we met de poedersuikermethode. Hier hebben we 4 volken staan. Die gedoneerd zijn door Christian Klander. Hartelijk dank, Christian. Christian zit niet in ons teeltprogramma. Hij is niet lid van onze teeltgroep. Maar heeft mij al een paar keer geholpen met volken waar veel Vroa's in zitten. Ik heb daar ook een klein stukje van gefilmd. Dus dat probeer ik nog wel even erbij in te monteren. Dat heb ik wel met de iPhone gefilmd. Dus dat is iets minder helder. Ik sta hier met Peter. Peter is een beginnende imker. Heeft de passie gevonden in het imkeren en komt een dagje met me meelopen. En we zijn hier een spaarkast aan het bekijken. Daar gaan we de koningin uithalen, want deze spaarkast daar willen we
Die willen we gebruiken als Varroa-donor voor ons VSH-project. En dit is een zeer geschikt volk, want je ziet hier allemaal zieke bijen. Zo, je ziet hier allemaal zieke bijen. Kleine bijtjes en bijen met schade. Kijk of ik die goed op de film kan krijgen. Even een aanwijzen. Hier zie je bijvoorbeeld een bij met Varroa op zijn rug en DWV vleugeltjes. Die vormt wing virus vleugeltjes, vleugels die verkreupeld zijn, die niet goed ontwikkeld zijn. En hij heeft ook nog een meid op zijn rug. Maar zo, nou ja, zo zie je er eigenlijk best wel veel in dit volk. Vleugels die niet goed staan, zoals dit vleugeltje, die haken dus niet meer in elkaar. Hier weer bijen met mijten op de rug. Dus het is echt een volk met ontzettend veel mijtenlast. Dit volk zal, nou, ik denk, in oktober al weg zijn, dood zijn, niet meer leven, omdat er meer zieke bijen zijn dan gezonde. Die vliegen allemaal af. En dan hebben we het zogenaamde colony collapse disorder probleem of het verdwijnziekte probleem. En het is nu half juli. Dus dan zie je dat we eigenlijk nu al te laat zijn om dit volk goed voor te bereiden voor de winter. Dat lukt nog wel, maar dan moet je echt heel hard flink aan de slag en ze goed helpen. Anders is zo'n volk wat er gewoon goed uitziet. Hè? Als je gewoon naar zo'n volk kijkt, denk je, nou, prima volkje. Hebben ook honing. Prima volkje, niks aan de hand, maar er is heel veel aan de hand. Zo'n volk zal zeker verloren gaan. Daar kun je zien hoeveel schade daar half juli al is bij de bijen als je als de Varroa zijn kans krijgt. En ja, ik verwacht eigenlijk dat de Varroa dit jaar vroeg toeslaat. Omdat we een heel warm voorjaar hebben gehad. We hebben natuurlijk een hele slechte oogst gehad. Dus we denken het is een slecht voorjaar geweest. Maar voor de bijen was het een heel goed voorjaar. Omdat de temperatuur vroeg al heel hoog was. Januari, februari, maart waren alle drie recordmaanden qua temperatuur. Nou, toen het in april moest gebeuren voor ons. Met de honing en mei. Ja, toen werd het slecht. Maar dat zegt natuurlijk niks over de temperatuur en de ontwikkeling van de bijenvolken. Nou, hier staan dan nog de kastjes voor de Varroa resistentieproject. Nog meer. En nog meer. Het lijkt een beetje mini plus city, zullen we maar zeggen. Aan deze kant hebben we wat tiltmoeren staan. Rechts staat de SL17. Ik zie dat ik die vergeten ben af te sluiten. Spanbandje er even omheen trekken. Deze dagen wel zinvol, want zo af en toe komt er echt een stevige wind op zetten. Het laatste wat je wil natuurlijk is dat die omwaait. Die B17 SL, dat zijn moeren die ik vorig jaar gekocht heb. Als overjarige moer van een bevruchtingsstation in Duitsland, Kardewel. Ja, dat zijn dus topmoeren, anders staan de dochters daarvan niet op een bevruchtingsstation. Ik ga daar vandaag één of twee volkjes van overzetten die over waren, die doppen waren over. Die heb ik in de stad te laten zitten een maand geleden, 5 weken geleden. En ja, die zien er gewoon al goed uit. Dus die gaan we overzetten in de grote kast. Daar laat ik jullie ook, neem ik jullie ook even mee. Daarnaast staan twee volkjes. Nou, hebben we hier de laatste bokjes staan. Kijk, die zijn allemaal wat kleiner, want die zijn allemaal zonder broed gemaakt. Maar die zien er in de basis al wel prima uit, hoor. Ik kan er ook even eentje openen. Kijk, die zien er prima uit. Die zijn bijna toe aan het tweede bakje. Voor het Varroa resistentieprogramma zouden die nu al mee kunnen doen. Zijn ze sterk genoeg voor. Maar deze zitten dus in de tweede ronde. Die tweede ronde is niet alleen omdat die volkjes nog een beetje moesten groeien. Maar ook omdat we onvoldoende mijten hadden door een fout van de imker. Imker Jan. Zo, ik zal hem even dicht doen. Door een fout van mijzelf heb ik eigenlijk te weinig mijten voor dit jaar. Daarom heb ik ook die donorvolken nu van andere imkers gekregen. Ik had een achttal volken waar relatief veel mijten in zaten. Heb ik moerloos gemaakt. Die gaan dan natuurlijk zelf een koningin aantrekken. Meestal na een dag of 10 breek je daar dan de doppen. Laat je 1 of 2 doppen staan, zodat ze niet gaan zwermen. Sommige volken gaan überhaupt niet zwermen, omdat het redcellen zijn. Maar in het zwermseizoen, en dat was het nu eigenlijk nog een beetje laat, door het gekke seizoen wat we hebben gehad, is de kans toch groot dat ze dan gaan zwermen. Dus dan breek je de doppen. Dat wilde ik op donderdag doen, voordat ik een kleine trip naar Oostenrijk had.
En in overleg met Marianne, die ons begeleidt in dit project, had ik besloten om dat maandags te doen als ik terug was van Oostenrijk. Maar ik kwam maandags erg brak terug uit Oostenrijk. Een beetje ziekelijk. Toen een halve dag in bed gelegen. En dinsdag weer vrolijk aan het werk gegaan. Maar toen volledig vergeten om die dopper te gaan breken. Met als gevolg dat veel van mijn Varroa donorvolken gezwermd waren. Oh, ik heb echt een secretaresse nodig. Ja, dat is misgelopen. Daardoor konden we niet alle volken besmetten. We hadden te weinig mijten. Nou, hier staan nog een paar volken die we gebruikt hebben voor de hele Varroa-teelt. Als donorvolken voornamelijk voor de bijen. In deze kastjes zitten dan weer afleggertjes van of de koninginnenafleggers van de volken die we hebben gebruikt. Of van doppen die we over hadden, waar ik dan even snel een 6-rametje van maak. Daar gaan we er vandaag een aantal van overzetten. Onder andere dit volk bijvoorbeeld. Dit was een kleine statter die ik gebruikt heb voor doppen van linden. En daar is één dop van blijven zitten van de B17. Dat is dat teeltvolkje wat ik net al liet zien. En die gaan we dan... Dit is een zwermpje trouwens rechts in die kleine mini plus. Een heel klein zwermpje wat ik ergens vandaan heb gehaald. Maar die doet het ook leuk. Nou, en hier staan nog een aantal volken van imkers die hier dan hun koninginnetje willen laten bevruchten. We hebben er dit jaar toch wel 100 van gehad. Volkjes van imkers het fijn vinden om mijn darren te kunnen gebruiken. Het is natuurlijk maar de vraag of dat zo is. Hè? Nou sta ik rondom Doetinchem wel met veel kasten en ik snij geen darrenraad. Dus ik breng ook wel erg veel darren in de lucht. Het zijn sterke volken, dus die hebben duizenden darren per volk. Nou, dit rechts was weer een statter, ook weer van die B17. En ook daar hebben we dan weer een dop in laten zitten. Dat zijn we hier rond.